asynchroon JavaScript. Hoe ga je ermee om? Maar eigenlijk eerst, wat heb je eraan? Waar wordt het nu gebruikt? Nou, op dit moment wordt vaak asynchroon JavaScript gebruikt voor netwerkoperaties. Op het moment dat jij een backend van een server wil benaderen om data op te halen. Of juist data heen wil sturen. In sommige gevallen wordt het ook gebruikt voor hele trage of langdurende calculaties. Maar in veel gevallen, ja, dat wil je eigenlijk niet in de frontend oplossen. Dus vooral inderdaad networking. Of scheduled functions. Iets wat jij wel uit wil voeren, maar niet nu. Maar zeg over, weet ik het wat, 10 seconden, 15 seconden, noem het op. In veel gevallen werkt die huidige manier van asynchroon JavaScript programmeren met zogenaamde callbacks. Wie weet hier wat een callback is? Nou, dat zijn toch wel aardig wat handen. Mooi. Dat is stap 1. Voor degenen die het niet weten, een callback. Gaan we hier zien. Een callback is een functie die je kan meegeven als parameter aan een andere functie. En die functie kan dan bepalen wanneer die argumentfunctie of die parameterfunctie uitgevoerd wordt. In dit geval zien we een voorbeeld van een timeout. In dit geval zou dat dus inderdaad een scheduled function zijn. En wat we bovenin zien is de slow task functie. En die vraagt om één argument, een callback. En wat hij daarmee doet, is hij zegt een set timeout. Set timeout is een JavaScript functie, standaard beschikbaar op Windows. Die een functie uit kan voeren na een bepaalde tijd. In dit geval na 3000 milliseconden of 3 seconden. Dus wat hier gebeurt, is als je slow task aanroept met je eigen functie, dan wordt die functie uitgevoerd na 3 seconden. Wat we vervolgens doen, is eerst een console log statement. En dan roepen we slow task aan met onze eigen callback functie. Dus daarin wordt een nieuwe functie gedefinieerd die zegt, joh, doen we nog een console log met de taak is gedaan. Nou zie je onderin nog een derde console log statement staan dat de taak draait. Als we dit gaan bekijken, als je hierover redeneert, dan zou je zeggen, nou oké, dat wordt van boven naar beneden uitgevoerd. Dus task running is de laatste die zichtbaar is in de console. Nou, dat is niet het geval. Dus op dat knopje drukken, dan zien we dat task running eerst verschijnt. En dan task done pas, na 3 seconden. Logisch. Nou, dit is in principe een best wel oké manier, als je er zo naar gaat kijken, om asynchroon zo'n functie aan te roepen. Oftewel, ik wil deze functie uitvoeren, maar later. Maar als we dit gaan toepassen in een, misschien niet helemaal real world example, maar in ieder geval een voorbeeld wat in een andere vorm vaker voorkomt, vooral in de server-side variant van JavaScript Node.js, zie je dat die callbacks, of die structuur van een callback, uiteindelijk voor problemen gaan zorgen als je heel veel asynchrone functies hebt. In dit geval hebben we er een heel aantal. Stel, we hebben een organiseren feestje functie, organize party. En we willen dat die party wordt georganiseerd op een dag met goed weer. Dus nou, wat we als eerste moeten doen is het weerbericht opvragen. Get weather forecast. Nou, daar willen we niet op wachten, want dat is vast een of andere weatheronline.com server of zo, waar dat vandaan wordt gehaald. En die server die wordt vaker gebruikt en die is niet bijzonder snel. Dus hè, als we die waarde krijgen, dan willen we dat we een nieuwe functie aanroepen. In dit geval geven we die functie dus mee aan de getWeatherForecast functie op de callback manier. En dan kunnen we gaan kijken of de opgehaalde
forecast goed is of nou ja, niet goed is. Als die goed is, dan gaan we door met het plannen van het feestje. Nou, dat gebeurt misschien ook weer in een API, et cetera, et cetera. Zo zie je dat op een gegeven moment je code geweldig diep genest is. En je er heel weinig overzicht meer over hebt. Ook een probleem, zoals je hier al ziet. Iedere callback functie heeft als eerste parameter een error. Want als er in zo'n functie of in zo'n asynchrone functie een fout plaatsvindt. Stel die weather.com server die is offline. Dan willen we die foutmelding natuurlijk krijgen. En die foutmelding willen we in onze applicatie afhandelen. Maar hoe geven we die foutmelding door? Nou, die moeten we dan weer doorgeven aan die callback. Die dan moet weten, joh, er heeft een error plaatsgevonden. Dus je ziet hier dat in iedere stap die error wordt doorgegeven. En het wordt gecheckt, oh, nou, als ik een error heb gekregen, dan moet ik die errorafhandeling gaan doen. En anders dan kan ik verder. En dan wordt het geheel niet heel veel overzichtelijker van. Daar hadden ze op een gegeven moment binnen de JavaScript-wereld een oplossing voor. Zogenaamde promises. Een promise, eigenlijk wat het zegt al, is een belofte om een taak af te ronden. Maar het zegt niet specifiek wanneer die taak afgerond wordt. Het is wel heel makkelijk daardoor om de status van zo'n taak op te vragen. En het staat ons toe om die gigantisch geneste callback-serie die je net zag, netjes plat te slaan en onder elkaar te zetten. Nou, hoe gaat dat dan? Dat gaat, dat gaat op basis van de callback references die iedere promise heeft. Zo'n promise houdt zijn status bij, uiteraard, wat ik net al zei, en die kan opgevraagd worden. En op basis van zijn eigen status, als die afgerond is, kan die zo'n callback uitvoeren. Ik noem inderdaad weer callback, dat klopt. Zo'n promise is altijd één callback laag diep. Wat heeft zo'n promise dan allemaal in zich? Nou, die status, een functiereferentie. Dat is voor de langzame functie, de asynchrone functie, die jij uit wil voeren, maar waar je niet op wil wachten. En een aantal callback references. Een then-functie, een catch-functie en een finally-functie. Een then-functie wordt aangeroepen op het moment dat die taak, die langzame taak, succesvol is afgerond. En het resultaat wordt daaraan meegegeven. Catch-functie wordt aangeroepen op het moment dat die niet succesvol is afgerond en dat jij een error handling of iets dergelijks wil doen. En een finally, nou, zoals het eigenlijk al blijkt, wordt altijd uitgevoerd aan het einde. Hoe ziet dat er dan ongeveer uit? Als wij van onze mooie callback functie, callback structuur, zo'n promise willen maken. Nou, in Angular kunnen we daar de $Q-service voor gebruiken. $Q-service levert alles wat te maken heeft met asynchroon of het omgaan met promises. In dit geval kunnen we $Q gebruiken als een constructorfunctie om een nieuwe promise op te leveren. Dus we zeggen, joh, $Q, ik heb een asynchrone functie. En die functie die kan succesvol afgerond worden of niet succesvol afgerond worden. Dus we geven aan $Q een functie mee die geresolved kan worden met een resolve callback en een reject callback. En vervolgens zeggen we, die functie die bestaat uit $timeout. Dat is een beetje de set timeout, maar dan binnen Angular. Die dan een vertraagde functie uitvoert. Wat we vervolgens met die promise kunnen doen, is zeggen, oké, we hebben dus nu dat objectje, de promise, die belofte om die taak af te ronden. We kunnen zeggen tegen die promise, joh promise, als jij bent afgerond, wil ik dat jij op de console neerzet dat je klaar bent. Promise.then met een nieuwe function, console log dan. Deze structuur lijkt nu best wel pittig, maar levert je uiteindelijk
het volgende resultaat op het moment dat je gaat kijken naar het weer en het planned party voorbeeld. Even kijken, nou, nog niet helemaal trouwens. Komen we zo meteen op terug. Maar als we die weather forecast ophalen, kunnen we zeggen, joh, als je succesvol bent afgerond, als die weather forecast in ieder geval een promise oplevert. Als je succesvol bent afgerond, dan geef jij jouw weerbericht mee. Dus wat gaan we daarmee doen? Daar gaan we de temperatuur uithalen in dit geval. Dus return forecast dot temperature. Onder water, wat daar gebeurt, is dat die value die daar gereturnd wordt, die wordt weer in een promise gevat. Wat betekent dat we daar nog een stap op uit kunnen voeren, een zogenaamde then callback. Dus krijgen we eigenlijk een soort van ketting idee. Dus als je het weerbericht hebt opgehaald, haal dan de temperatuur eruit en geef die waarde door aan de volgende stap. Als die temperatuur eruit is gehaald, nou in dit geval gaat dat direct, zeg maar. Dan schrijf de temperatuur naar je console. Zo zie je dat die waarde dus in een promise wordt gerapt. Wordt omvat in een promise. Wordt doorgegeven, of tenminste nou in dit geval roepen we daar weer een callback op aan. Then. En in die callback reference die we daar opgeven, in die tweede then, kunnen we die waarde weer gebruiken. Dus dan wordt die temperatuur doorgegeven. Dus die temperatuur kunnen we daar weer gebruiken. Zo zie je dat je ze stapsgewijs af kan handelen. En ook bijvoorbeeld een catch of een finally aan toe kunt voegen. Wat shorthands, wat ik net ook al zei, hè, dat die gerapt wordt in een promise, zo'n value. Dat kun je ook zelf doen. Stel jij wil een promise hebben die altijd een waarde resolved. Dat kun je met $q.when value. En sinds 1.4 ook met $q.resolve met een value. Stel jij wil een promise hebben die altijd reject, die altijd een fout oplevert. Dan kun je dat doen met $q.reject. Nou, uiteindelijk, in ons weervoorbeeld, komt-ie, ziet dat er zo uit. Het is nog steeds veel, maar het is in ieder geval 100 keer overzichtelijker dan het callback voorbeeld. Wat we hieruit kunnen zien, is dat de weather forecast op wordt gehaald. En als die weather forecast is opgehaald, wordt er een functie aangeroepen die dan die forecast meekrijgt als parameter. Die gaat kijken of die forecast good is. Als die forecast good is, zegt hij, oké, prima. Dan mag je door naar de volgende stap met waarde tomorrow. Nou, dat denk je, hè, dat is een beetje raar. Maar de volgende stap is het plannen van een feestje. Daar wil je ook die datum weer meegeven. Nou, in dit geval tomorrow. Als die waarde niet goed is, zie je return $q.reject. Dat is het voorbeeld wat we net zagen. De shorthand. Die reject of die levert altijd een rejected promise op. Dus een rejected value. In dit geval zorgt dat ervoor dat al die then-stappen die je hier onder ziet staan worden overgeslagen. En dat die alleen nog maar doorgaat naar die catch-functie die daaronder komt. Dus echt een soort van try-catch-idee. Hij komt direct in de catch uit. Want als het slecht weer is, willen we geen feestje plannen. Nou, de rest van de stappen kunnen redelijk makkelijk doorlopen worden. Joh, we gaan een feestje plannen. En als het feestje is gepland, wil ik mijn vriendenlijst ophalen. En met die vriendenlijst, en die levert waarschijnlijk een lijst op met vrienden, die wil ik uitnodigen met een invite-functie. Wordt toch een stuk overzichtelijker. Dus, dit gaan we zelf proberen. Je krijgt hier een voorbeeldje voor je, waar die plan party, althans ja, in ieder geval deels is uitgewerkt, zonder het vrienden uitnodigen en zo. En daar kun je dus zelf in principe stappen aan toevoegen. En dat is dan ook de bedoeling. Uiteindelijk in ieder geval om daar zelf stappen aan toe te voegen en te kijken of je die chain kunt laten werken. En uiteindelijk of je ook je error flow kunt laten werken.
als het fout gaat. Dus ga daar lekker mee aan de slag. Ik zeg, we hebben hier een kwartier, denk je? Nee, 20 minuten. 20 minuten. 20 minuten de tijd voor om hiermee aan de slag te gaan. En ja, als je vragen hebt, steek je hand op. Dan komen we langs. Ja. Ik ga door met een praktisch voorbeeld van het gebruik van promises binnen Angular. En dan kom ik weer terug op die networking functionaliteit die je soms hebt. Stel je wil een API call doen naar een RESTful API. Dan heeft Angular daar een service voor. Heel handig, de $HTTP service. Daarmee kun je daadwerkelijk een HTTP request sturen naar een door jou gespecificeerde server. In dit geval stuur ik een GET request naar some API endpoint. Nou, dat maakt in principe niet heel veel uit, maar zolang het maar werkt natuurlijk. En wat Angular daar mij teruggeeft, is een promise. Want uiteraard willen we daar niet op wachten totdat die API eindelijk eens heeft gereageerd. Maar als die heeft gereageerd, dan willen we wel wat extra dingen uitvoeren. Dus voor die $HTTP GET zeggen we, als je dat hebt uitgevoerd, dan krijg je een response terug. Echt een HTTP response. Wat je daarmee moet doen, is de response.data returnen. Nou, dat komt omdat zo'n response object is een hele HTTP response. Dus daar zit je HTTP status code in, daar zitten je headers in en je data. In veel gevallen zul je, zeker in een case van een succes, zeg maar, zul je alleen maar geïnteresseerd zijn in de data die je terugkrijgt. Dus in dit geval zeg ik, joh, doe een return van de response.data. Dus als wij deze getData functie gaan gebruiken, dan krijgen wij een promise terug. En die promise krijgt direct de data, of die callback, die then callback, krijgt gelijk de data door van die API request. En uiteraard heb ik er ook een error case in gebouwd. Hè. Als het fout gaat, dan return ik een rejected promise met weer response.data, want daar zit dan waarschijnlijk de errormelding in. En die vang ik hierop door te zeggen, joh, view model error is error. En die view model, of die error view model, die kan ik uiteraard weer in mijn template ergens in een alert boxje of zo laten zien. Dus op deze manier maak je gebruik, in ieder geval een praktische manier gebruik van promises in Angular. Dan, hoe test je dit? Hoe ga je om met asynchrone functies en unit tests? Duik ik weer die practical case in van die API call die gebeurt. In dit geval zie je een goed aantal nieuwe termen verschijnen. De eerste die opvalt misschien is HTTP backend. Wat is HTTP backend? Nou, je ziet dat wij in de service zelf gebruik maken van $HTTP service om een echte HTTP request te doen. In een unit test echter wil je waarschijnlijk niet echt die HTTP request doen en je unit test daarop laten wachten om dat resultaat te krijgen en in een of andere service alleen maar gebruiken om unit test responses te geven. Dat is natuurlijk niet vreselijk handig. Dus wat heeft Angular daarvoor verzonnen? Van joh, we kunnen een andere service maken, zo'n HTTP backend service, die eigenlijk fungeert als een soort van tijdelijke lokale backend. Dus die kan direct jou voor een bepaalde endpoint die jij aanroept met $HTTP service een respons geven. En dat zie je ook gebeuren. In dit geval it, zeggen we $HTTP backend expect get. Dus expect, verwacht een get request op deze endpoint. En als die gebeurt, antwoord daarop met, nou in dit geval een HTTP status code 200, oké. En een leeg object. Wat je ook zal zien, is dat we jasmine.createSpy gebruiken. Wat is dat precies? Dat is iets van Jasmine zelf. Het testing, unit testing framework wat we gebruiken. Om een zogenaamde spy te maken. Een spy
is een functie die bijhoudt hoeveel keer die is aangeroepen. Of die dus überhaupt is aangeroepen. Met wat voor argumenten die is aangeroepen. En dat soort zaken die je allicht in een unit-test zou willen weten. Afhankelijk van hoe jij je spy opzet, kun je daarna ook nog de echte functie aan laten roepen. Of een eigen functie aan laten roepen. Zodat je een soort van mocking kunt doen. Maar in dit geval zeggen we gewoon, joh, het is gewoon een kale spy. Het is een functie die wordt uitgevoerd en that's it. Wat we doen met die spies is zeggen, joh, we hebben die data service en die heeft een get data. Die levert een promise op. We zeggen, als het goed is gegaan, roepen we die succesfunctie aan, die success spy. En als het fout is gegaan, dan roepen we die failure function aan, de failure spy. En daarna één statement, HTTP backend flush. Eigenlijk een beetje hetzelfde als de rootscope digest die we eerder zagen om die event loop van Angular aan te trappen. Nou, in dit geval gaan we door de openstaande de HTTP requests heen. Omdat dat ook asynchroon is geregeld. En zorgen we ervoor dat die zeker weten die respons heeft opgeleverd en dat is gebeurd. En vervolgens kunnen wij de status van zo'n spy opvragen. Dus we verwachten in dit geval, omdat onze HTTP backend respons een 200 oké teruggeeft met een leeg data object, verwachten we dat de succesfunctie aangeroepen is. En dat die aangeroepen is met de argumenten leeg object. Want dat is de data die wij opleveren in die HTTP respons. Ook verwachten wij dat de failure function niet is aangeroepen. Nou, in dit geval zou dat slagen. Dus dat is de manier waarop je unit test uitvoert op promises in asynchrone code. Hier is weer een extra JSBin, praktisch voorbeeldje. Vanwege de tijd gaan we daar nu niet direct op in. Ik ga door met het volgende punt over tooling. Daarna hebben we de afronding en de borrel. Mocht je dan nog geïnteresseerd zijn in het testen van jouw eigen asynchrone services, dan kun je hier gewoon nog eventjes lekker mee bezig en gewoon je vragen stellen, want ik loop gewoon rond. Maar in principe ga ik nou gewoon verder met het volgende onderwerp, tooling. Tijdens deze training hebben we allemaal gebruik gemaakt van JSBin om onze praktische dingetjes in te doen. Nou, dat is natuurlijk geweldig leuk en makkelijk voor zo'n training. Maar voor productiecode niet bijzonder handig. Daar kun je niet echt productiecode mee gaan schrijven. In het echt zul je dat uiteraard doen met een IDE naar jouw eigen keuze. Ik zou er een kiezen die specifiek voor JavaScript of zelfs Angular ontwikkeling is ontworpen of daar ondersteuning voor biedt. Want JavaScript zelf levert jou niet heel veel. Hè. Flexible typing en al dat soort dingen zorgen ervoor dat je automatisch in ieder geval weinig krijgt om mee te werken. En zo'n IDE kan daar een hele hoop aan toevoegen. Wat je ook tegen gaat komen, als je in ieder geval een redelijk projectje gaat starten, is een build pipeline. Want uiteindelijk ga je je code onderverdelen in verschillende bestandjes, JavaScript bestandjes en verschillende templates en images, noem het op, CSS bestandjes. Je wilt eigenlijk allemaal lekker gescheiden houden in verschillende bestanden, dan blijft het overzichtelijk. Maar als je dat ook daadwerkelijk op gaat leveren, wil je dat eigenlijk niet op die manier opleveren. Zo'n browser die vraagt dan jouw pagina op en die ziet, nou goed, ik moet 20, 30, misschien wel meer JavaScript files downloaden en ik moet een stuk of 10 CSS files downloaden, noem het op. Dan wordt het allemaal niet heel veel sneller op, al die verschillende requests. Daar komt zo'n build pipeline of een task runner bij kijken. Nou, in dit geval zijn er twee grote task runners beschikbaar voor JavaScript, voor front-end projecten. Dit is dus niet Angular specifiek. Dat zijn Grunt en Gulp. Ik ga er niet heel diep op in. Ik zal zeggen, Grunt is wat meer configuratie georiënteerd. Laat je taken toevoegen en een configuratie voor zo'n taak toevoegen. Terwijl Gulp meer denkt over zo'n build pipeline als een daadwerkelijke pipeline bestaande uit stappen. En ieder bestand moet zo'n stappenplan doorlopen en dan is het gereed.
Nou, ook hebben we met Angular gewerkt en hebben we ook gezien dat we modules kunnen gebruiken en daar dependencies aan toe kunnen voegen. Andere modules waarvan we afhankelijk zijn. Maar eigenlijk hebben we er nooit gebruik van gemaakt. Nou, als je veel met Angular gaat werken, dan zul je zien dat je heel veel plugins kan downloaden. Van die functionaliteit bevatten die andere mensen voor jou hebben gebouwd, die goed gebruikt kunnen worden. Of misschien wil je je eigen applicatie wel heel modulair opzetten en dan maak je er ook gebruik van. Maar goed, we gaan in ieder geval eventjes een aantal populaire plugins laten zien voor Angular. Nou, wat is nou zo'n taskrunner? Wat ik net al zei. Je eindigt op een gegeven moment in jouw project met een berg aan JavaScript bestanden en CSS en weet ik het wat. Eigenlijk wil je dat allemaal combineren. Maar misschien op een gegeven moment, als je project groter wordt, wil je wel veel meer doen. Je wil kijken of jouw codekwaliteit wel goed is. Vervolgens wil je eigenlijk alles samenvoegen. Alle bestanden tot één bestand maken. Je wil het minifyen. Het zogenaamde proces dat je witregels verwijdert. En soms in JavaScript variabelen kunt verkorten tot een enkel karakter of twee karakters. En je wil automatisch gaan testen. Iedere keer zelf handmatig je test draaien is natuurlijk leuk. Maar als dat automatisch kan, is dat nog veel handiger. Nou, vandaar dat het ook taskrunners kunnen dit oppakken. Vandaar dat ze taskrunners heten. Het is de build pipeline, maar in principe is het een tooltje, of zijn het tooltjes waarmee je een aantal taken in een bepaalde volgorde af kan ronden, geautomatiseerd. En dat kan jouw JavaScript applicatie klaarmaken voor productie. Nou, codekwaliteit. Daar heb je ook een aantal tools voor. Grootste in dit geval zijn JSHint, ESLint en JSCS. Ze hebben allemaal hun plussen en minnen. Ik moet zeggen, ESLint is wel heel uitgebreid en kan in principe alles wat JSHint kan en ook alles wat JSCS kan. Als je maar, ik geloof een tweetal plugins downloadt. Daarnaast heeft het ook nog wat functionaliteit, of in ieder geval plugins, voor het checken van echt Angular-specifieke code. Zodat je ook daar codekwaliteit en checks kan hanteren. En deze tools kun je dus gebruiken in zo'n taskrunner om door jouw source heen te lopen en te kijken of het allemaal wel goed is. Automatisch testen. Wat we in onze voorbeeldjes hebben gezien, is dat we Jasmine kunnen gebruiken. En daar komt een HTML-paginaatje uit met joh, succes of het is gefaald. Dat is natuurlijk leuk, maar dat willen we automatiseren. En daar willen we ook niet eigenlijk altijd een browser voor open hebben om dat resultaat te bekijken ervan. Nou, daar komen tweetal tools bij kijken. Sowieso één, om jouw tests allemaal te draaien en af te trappen op het moment dat jij wijzigingen maakt. En ook juist voor het combineren van alle bestanden die jij hebt. Ervoor te zorgen dat die allemaal worden geïncluded, zodat die tests compleet kunnen worden gedraaid. Dan heb je een testrunner nodig. Nou, Angular heeft een belangrijke en een goed ondersteunde testrunner, genaamd Karma. Het is in principe ontwikkeld voor Angular zelf, maar het werkt in principe voor alle JavaScript projecten. Dat biedt jou een goed aantal tools en handvaten om dit soort functionaliteit te krijgen. Automatisch op wijzigingen je tests aftrappen en verschillende dingen, verschillende files kunnen combineren en includen, zodat je in één keer je hele testset kunt draaien, je hele testsuite. En daarnaast, om ervoor te zorgen dat je niet standaard een browser open hoeft te hebben, heb je PhantomJS. PhantomJS is eigenlijk een zogenoemde headless browser. Het is een bijna geheel functionele browser zonder interface. Het is alleen een command line tool die desgewenst iets kan doen. In dit geval is dat prima geschikt om unit tests te draaien voor JavaScript. In veel gevallen komt daar geen UI of wat dan ook bij kijken. En kan dat geheel zonder daadwerkelijke browser interface gedraaid worden. Er hoeft alleen een groen vinkje of een rood kruisje met een errormelding uit te komen. Daarvoor kun je dus PhantomJS gebruiken. Daarnaast zou je natuurlijk ook je applicatie willen testen, of het daadwerkelijke resultaat van je applicatie willen testen. Hoe ziet jouw applicatie er nou uit als je het in de browser plaatst?
En is er dan doorheen te lopen? Als ik iets invul in een invoerveldje, gebeurt er dan wel wat ik verwacht dat er gebeurt? Als ik op een knopje klik, krijg ik dan wel het volgende venster te zien? Noem het op. Daar kun je Protractor voor gebruiken. Protractor is helemaal op maat gemaakt om Angular applicaties end-to-end, zoals dat heet, te testen. Dit zijn echte in-browser tests. Dat betekent dat er echt een browser wordt gestart. En vervolgens aan de hand van jouw tests door jouw applicatie heen wordt gelopen om te kijken of alles naar wens is. Dat is dan ook de testrunner, Protractor. De tests worden weer geschreven in Jasmine, dus dat is een hele bekende syntax. En onder water gebruikt het Selenium om jouw browser te besturen. Om ervoor te zorgen dat je automatisch op een knopje kunt klikken of een element kunt selecteren om te kijken wat de waarde daarvan is. Op naar populaire plugins. Zoals ik eerder al deze training heb laten merken, is dat je routing kan hebben. Out of the box levert Angular eigenlijk niks hiervoor. Afgezien van een $ location service, waarmee je de huidige locatie, of tenminste je browser URL, kan opvragen. Dus hiermee zou je technisch zelf een soort van primitieve router kunnen bouwen. Sterker nog, als je heel fanatiek bent, dan kun je er een hele router in bouwen. Maar uiteraard hebben dat ook al mensen voor je gedaan. Waaronder de mensen van het Angular team zelf in een plugin genaamd Angular Root of ng-root. Maar ook een open source team Angular UI met hun UI router. Veel meer functies, maar is ook net wat complexer en lastiger in gebruik. Animatie zou je soms ook willen hebben. Het geven van modal pop-ups en dergelijke. Of in ieder geval het beheren van dat soort animaties. Sliders, noem het op. Vanuit Angular. Angular zelf levert daar een prima library voor. Angular Animate. Angular UI, weer dat open source team, heeft zijn eigen Bootstrap implementatie gemaakt. Om ervoor te zorgen dat Twitter Bootstrap, een hele bekende UX-library, beschikbaar wordt binnen Angular. Een aantal directives en een aantal functies worden daardoor heel makkelijk beschikbaar. Je hebt ook Angular Material. Ik heb geen idee of jullie wel eens van Material Design hebben gehoord. Het is weer anders, maar een tegenhanger van Bootstrap. Maar daar heb je ook een plugin voor om dat automatisch goed in jouw Angular-project te kunnen integreren. Je hebt ook API-libraries. Zoals we net hebben gezien in mijn voorbeeld, maakte ik gebruik van de $HTTP-service. Dat zorgt ervoor dat je heel erg laag moet gaan. En moet integreren met zo'n HTTP-service. Met van, joh, je moet nu een GET-request doen. En hoe moet je dat dan afhandelen? En je moet nu een POST-request doen, noem het op, een delete. Het is echt heel erg down to the basics. Je hebt daar ook weer plugins voor die dit weer een beetje kunnen naar een hoger niveau kunnen brengen voor jou. Zoals Angular Resource. En met Angular Resource kun jij zogenaamde resource aangeven. En voor die resource specificeer jij een endpoint. En kun je zeggen, ik kan op deze resource get, post en delete doen bijvoorbeeld. En dan genereert die zelf voor jou de functionaliteit die daarbij hoort. En kun je zo'n resource gaan gebruiken en daar dingen voor opvragen en uiteraard weer teruggeven als je post toestaat of put, et cetera. Daar is ook weer een open source alternatief voor, genaamd RestAngular. In principe al deze plugins die ik jullie laat zien, hebben een hele sterke mening over hoe iets opgelost, hoe een bepaald probleem opgelost moet worden. Zo zul je zien dat er altijd mensen zijn met een andere opvatting, een andere mening. En die zullen dan hun eigen plugins hebben, of hun eigen modules, om dit probleem anders op hun manier aan te pakken. En het is maar wat jij prettig vindt werken, wat jij fijn vindt werken, waar je uiteindelijk voor kiest. Dus ja, bekijk ze gerust als je een nieuw project start in Angular. Zorg ervoor dat je weet wat voor plugins er beschikbaar zijn, voordat je zelf begint aan het bouwen. Ze kunnen een hele hoop werk wegnemen en ze simpeler maken. Nou, als jullie nog meer willen weten, ik heb hier een lijstje aan linkjes.
Loop ze eventjes door. Wellicht zit er wat tussen. Wat voor jou handig is. We hebben bijvoorbeeld een style guide linkje tussen zitten. Wat handig is als je grote applicaties gaat bouwen om het allemaal helder te houden. Hoe je nou echt diep ingaat op het testen. Hoe de directive attribute binding precies werkt en wat je er nou allemaal mee kunt doen. De 10 meest gemaakte fouten door Angular ontwikkelaars. Ook altijd handig om te weten. Etcetera. Dan zijn we bij het einde gekomen van deze avond. We hebben vandaag naar custom directives gekeken, naar promises gekeken en naar tooling. En we hebben een lijstje aan learning resources. Dan wens ik jullie allemaal een hele hoop succes en plezier in het gebruik van AngularJS.